Voor het tweede jaar op rige gaat de Tietjerkstra-deelshow net terug. Dat betekent dat fokkers van Lietsvee haar besten net tentoonstellen en keuren laten kennen. Het is balen voor ons. We hadden een grote werkingstutsal en dat is een hele sneuwe bak. Alleen het is net verantwoord momenteel. We zijn vol enthousiasme, want wij dachten met z'n allen, zagen een heleboel verenigingen om ons heen van, goh, wij kunnen weer ons beesten tentoonstellen en met elkaar daarover praten en weer gezellig bij elkaar zitten. De keurmeester die ons beesten weer keuren en daar goede en minder goede dingen van aanwijzen. Maar toen kwam op een gegeven moment het vogelgriepvirus in de buurt en dat is 3 weken alleen ongeveer gebeurd. Toen dachten we eerst nog, en daar ben we met een heleboel enthousiasme mee aan de gang gegaan. Wij organiseren huiskeuringen. Dan komen ze dus net in uw sportzaal in Noordburgum. Maar dan gaan wij met een keurmeester naar de mensen thuis. De vereniging hield al zo goed als roen toen het bericht van het boom kwam dat het net terugging kon. De keurmeesters zouden de vogelgriep alsnog opbrengen kennen. En toen dachten we, nou ja, dan gaan we alleen maar terug met de knieën. Dat vriendelijke manje hebben we daarover vergaderd. Toen dachten we, nou, het had wel een hele pittige discussie geweest, maar we doen het. Totdat we vreten eigenlijk zoveel negatieve berichten kregen aan de vreet over de verspreiding van COVID. Dat wij het net meer verantwoord vonden om onze show te organiseren. Dit is, voor de vakkerij is het van het heel leuk. Zowel voor de hennemeesten, knienemeesten, doormeesten. De contacten ben er net. Het is al even moeilijk zo. Er wordt onderling niks uitwisselen. En dat is al even behind van hier. En dat was de tweede keer op rij dus. Nou weten we eigenlijk net hoe die beesten ervoor staan. En nou weten we dus eigenlijk ook net goed hoe we verder fokken moeten met onze beesten. We zijn volledig afhankelijk van onze eigen meningen erover. Maar reflectie op onze beesten ontbreekt. Dit betekent net dat een man ophoudt met de hobby. Ja, we gaan altijd al. We hebben een hobby. Het meeste dat geschiet thuis, het hele jaar. En daar gaan we gewoon mee terug. En ja, hoe het dan in de toekomst rent met keuringen, dat zal je even nou wat zien.